Beste vriendinnen, beste vrienden, beste truthseekers, waarheidszoekers, beste sterke leeuwen. Terug Chino van Friends for Truth. Ik had de vorige dagen in feite geen tijd om filmpjes te maken, want ik was bij twee prachtige momenten terug in mijn leven. Namelijk vrijdag was ik bij mijn broer, een fantastische, ook iemand die zeer wakker is met zijn vrouw. En we hadden een prachtige namiddag samen. En dan gisteren was ik bij mijn zoon en mijn kleindochter ook terug een fantastische namiddag had. Dus ja, dat is dan het waard dat ik geen filmpjes maak natuurlijk mensen, want daar gaat het over in het leven natuurlijk. Hè. Dat is verbinden met elkaar, elkaar graag zien, empathisch zijn, compassieus met elkaar. En werkelijk ja, proberen zoveel mogelijk mensen mee te krijgen in de Great Awakening. Nu, dat is dus de inleiding mensen om te zeggen waarom dat ik geen filmpjes gemaakt heb en waarom dat ik in feite wel erg gelukkig ben na de laatste 2 dagen. Dus we gaan vandaag in feite Tarot bij Janine volgen in 2 verschillende filmpjes. Niet volledig. Het eerste gaat in feite vooral over het financiële aspect dat ze eigenlijk belicht eigenlijk. Het financieel-economisch aspect met de kaarten. En het tweede is dan eigenlijk een stukje maar dat ik genomen heb. Waar dat ze eigenlijk kijkt, de deep state, de Cabal. Waar staan ze nu met hun krachten in feite? En ja, hebben ze nog veel mogelijkheden? Hebben ze eigenlijk nog veel kracht over? Of is het in feite hun laatste ja, doodsreutelingen, stuiptrekkingen in feite, maar die toch wel nog heel gevaarlijk kunnen zijn natuurlijk. Dat we eigenlijk zien op dit moment. En uiteraard dan de media, ja dat weten we, die maar zitten te blazen en te roepen en te tieren. Maar die in feite gewoon ja, hun arm zijn, dat zij het nog over hebben van veel meer dan dat hebben ze niet. Maar ze hebben natuurlijk nog altijd wel gevaarlijke dingen dat ze kunnen doen. Dus we moeten toch blijven oppassen mensen. Dus ik ga het scherm delen zoals altijd mensen. Zo, daar gaan we. Voilà, we beginnen met het gedeelte over het financiële, waar dat ze met een ander dametje die ook de kaarten legt, een goede vriendin van haar, samen zit. Dat is de vrijdagavond altijd, dat ze dat doen. Deep dive, dus diep duiken in feite in zaken samen. Dus we gaan luisteren. Dus financieel, je ziet het hier, into finances, metal, crypto's en new systems. What should we expect in de komende weken, maanden. Welcome back to Tarot by Janine. Deep Fridays! Wow! So we got another really good one. Fine. Waarom dat ik ook graag de vrijdagavond kijk naar hun. Ze zijn zo, laten we zeggen, positief, grappig. En ja, wij mensen hebben dat echt wel nodig. Dus mensen die inderdaad, zelfs in moeilijke tijden, niet altijd doom en gloom en al die miserie naar boven brengen. Alhoewel dat we ook natuurlijk de realiteit blijvend onder ogen moeten zien. Wil niet zeggen dat we constant en alleen maar op die manier kunnen praten met elkaar. Dus het feit dat zij op die manier de vrijdagavond dan hun 20 minuutjes samen zitten en zo positief zijn eigenlijk, vind ik fantastisch mensen. Finances. We're going in, right? Because it is that time when we know that the financial system is absolutely ready to crash. And everybody's been talking about it. There's going to be a stock market crash. And even if it gets... Daar ben ik volledig mee akkoord, die mensen. Dus we hebben daar geen kaarten voor nodig in feite. In 2008 was het systeem eigenlijk al compleet kapot. Dan hebben ze dus tienduizenden miljarden gecreëerd in al de centrale banken. Die we nu weten die geen centrale banken zijn, maar die in feite de banken zijn onder de bis van de Rothschilds en Cabal compagnie. Dus daar hebben ze dus maar geld gecreëerd. En ze hebben eigenlijk de gewone mensen niet geholpen, maar ze hebben eigenlijk gewoon de banken terug, hun banken uiteraard, die onder de centrale banken staan. Hun kleinere banken in feite hebben ze dan allemaal geholpen. Al is soms bepaalde dingen hebben ze zelfs zo ver gegaan dat ze eigenlijk kunnen, de overheden hebben dan ook bepaalde zaken waar dat dus belastingsgeld gebruikt werd voor banken te redden. Dus ja, ongelooflijk natuurlijk hoe dat ze ons daarin doen geloven en blijvend daarin in slaaf houden. Maar hoe dan ook, in 2008 was het eigenlijk al kapot. En in feite hebben ze dan gewoon gigantisch veel geld gecreëerd. Uiteraard, dat wil zeggen per definitie dat het geld nog veel minder waard is. Maar je blijft maar creëren, maar de economie gaat ondertussen achteruit of gaat bijna niet vooruit. Nu natuurlijk in 2019 was het terug moment naar eind 2019, oktober, november, hebben we terug gespike gezien in feite. En
in de rente tussen de banken, in feite tussen de interbankenrente, dus de overnight, terug een enorme stijging naar 10%. En dat wil zeggen dat de banken elkaar niet meer vertrouwen. Dus per definitie wil dat dan zeggen dat het inderdaad helemaal kapot is. Nu is het echt kapot, is daarvoor trouwens dat ze de COVID naar voren gebracht hebben, om de echte economie, de echte economische dingen, de gewone handelszaken, de horeca, noem maar op, de kleinere handelszaken allemaal kapot te maken, dan te zeggen, ja, is de COVID die het allemaal gedaan, het financiële systeem is kapot. Dat is onze fout niet als Cabal, maar het is in feite de fout van de COVID. Wat natuurlijk helemaal niet waar is. Het is allemaal in spel gezet en in scène gezet, dat weten we ondertussen allemaal. Maar dus het is echt helemaal kapot. Dus het is een kwestie, wanneer zal het in feite in elkaar stuiken? En ik bedoel dus echt letterlijk stuiken in mensen. Ik bedoel dus, ja, ik weet niet hoe dat allemaal gaat verder verlopen, maar het zal dus heel zwaar zijn. Het zal dus in elkaar duikelen. En het is geen kwestie, zal het in elkaar duikelen? Het is gewoon een kwestie, wanneer in de komende weken, maanden, zal het in elkaar proeven. Dat is het eigenlijk wat over gaat. Maar ze gaan verder kijken met de kaarten. It's rebooted right away. It's going to affect a lot of people. Oh, for sure. Yeah, we got to look into this. Everybody's been asking about it lately, and it is a major concern in everybody's life. What I've been getting is there's another system up already running. Dus wat ze natuurlijk over praat nu, ik kan niet zeggen per definitie, maar natuurlijk Janine met haar vriendin gaan ook natuurlijk, zijn ook wel hele wakkere mensen en volgen ook natuurlijk heel veel video's en filmpjes en analisten. Dus met andere woorden, ze hebben natuurlijk ook hun eigen gedachte buiten de kaarten, wat dat fantastisch is. Ze hebben ook hun eigen visie, opinie. En ik denk dat meer dat is dat ze nu als opinie naar voren brengt. En ik heb dat ook al veel gehoord, dat is het quantum financial system, die dus in feite naast het huidige systeem zou draaien. Ik kan wel zeggen, ik heb zelf 2 zaken meegemaakt waar dat eigenlijk het SWIFT-systeem zeker niet gewerkt, niet meer in zwang was. Want het kan niet. Ik heb dus op een bepaald moment moeten internationale betalingen doen in het kader van mijn job. En internationaal dus. En normaal gezien duurt dat 3-4 dagen voordat dat in feite bij de begunstigde is. En ik had dat gestuurd en een uur later zenden ze een mail naar me. Bedankt Gino, fantastische service, zeg dat dat zo snel gegaan is. Had natuurlijk niets met mij te maken. Ik had gewoon werk gedaan. Maar het is dus eigenlijk, het moet er een systeem erachter gezeten hebben die dat zo snel bij hun als begunstigde binnenbracht. En dat kan niet anders dan dat quantum financial system zijn. Dus dat heb ik zelf persoonlijk meegemaakt, 2 maal. Meer kan ik er niet over zeggen, meer kan ik niet zeggen, want ik ben geen leugenaar, dus ik kan alleen maar zeggen wat ik weet, dat ik zelf meegemaakt heb. Maar er zijn andere mensen die andere dingen meegemaakt hebben, die ook niet kunnen met het SWIFT-systeem. Dus er is volgens mij inderdaad, zoals dat Janine het zegt, een ander systeem die momenteel reeds werkt in de schaduw, of achter de gordijnen, maar die klaarstaat eigenlijk voor het kapotte systeem. Maar trouwens, ja, de Cabal weet dat ook dat het kapot is. Het is daarvoor dat ze alles willen kapot maken en dat ze dat noemen de Great Reset, de Schwab en Great Reset. Dus zij weten dat ook, van ze weten dat hun eigen systeem kapot is. Dus iedereen weet het, wij weten het ook, wij gaan naar de Great Awakening. Dus de positieve kant van de zaak. Voilà, we gaan verder luisteren, want anders blijf ik babbelen, mensen. Ready to sort of replace the old one, but we want to know if that's true for sure, right? Because of course a lot of people are, saying it's not true. Ja, inderdaad. Nu is het wel goed, want ze gaat er een keer de kaarten opleggen. Ze gaat dus eigenlijk gewoon het universum veraan via de kaarten. Dus een keer inderdaad is dat quantum financial system wat dat wij denken, dus dat er is, wat ik bijna zeker ben dat het er is, want wat dat er dan gebeurd is in zo'n paar seconden, dat bij een andere mens was, internationaal, wherever in de wereld, ja, dat is niet mogelijk met het SWIFT-systeem, mensen. Dat is 3-4 dagen, altijd, dus dat kan eigenlijk niet. And so we just want to double check and make sure we're still on track for that. What are some of the questions? We wrote down a bunch of questions that a lot of people have asked. We want to look at the QFS. Okay. Will there be a positive financial reset? Right, which we need. Ja, mensen, dat weet ik dan niet tegen. Ja, wel vlug overzetten. Yeah, so let's look at, we want to double check and see what's up with that. Is it already in the works, the RV reset? RV reset, yeah. Has that been initiated and is that a thing? So far, it kind of looks like it's already been started. So it would be nice to know if it has. It would, yeah. A lot of people are really counting on that. Yeah. Crypto, how important is it going to be going forward? To go back. Ze gaan in feite kijken naar dat, maar ze gaan dan ook gaan kijken naar die Sarah of een ander woord dat ze ervoor gaan gebruiken, maar dat er ook over
vergeving van schulden. Dus met andere woorden, alle schulden die eigenlijk frauduleus door de banken uit het niets getoverd zijn, waar dat zij geld opmaken, waar dat zij gewoon dus letterlijk dat geld creëren die er eigenlijk niet is en dan aan ons geven waar dat wij dan moeten op betalen en terugbetalen. Dus zo worden zij enorm rijk uiteraard. Hoe komt het dat bepaalde banken, zelfs onze kleinere banken, dat is dan kleiner op wereldvlak, zoals KBC, ING, noem maar op, dat die 4, 5, 6 miljard, soms 10 miljard euro netto winst maken mensen per jaar. Dat kan niet, dat is onmogelijk. Dus dat is gewoon omdat zij dingen creëren out of thin air, uit het niets. En dan het komt het allemaal terug, het wordt dan echt terugbetaald aan hun. Dus logisch dat je dan zo'n winst kunt maken natuurlijk. Het is allemaal één grote fraude. Dus zou dan willen zeggen natuurlijk dat wij die geleend hebben, ook bijvoorbeeld dat frauduleus systeem wordt afgeschaft en natuurlijk dan ook alle leningen zouden weg zijn. Dus al dat soort zaken in feite gaan ze een keer bekijken. System, so metal banks. So a lot of people are saying getting into metals the only way to go because actual money is not going to be a thing. So we want to ask about that. Because way back in the day when we first started talking about this, I thought money would still be a thing for at least 8 more years. Okay. So we want to double check if that's still the case because we know things change. Zal kijken of er ook nog altijd kas gaat zijn in het nieuwe systeem. Okay, so we just want to double check, see if that's still true. Are people going to lose their savings for good or will it be a short term? Belangrijk zijn ook kijken, want bepaalde mensen denken dan, oei, het systeem in elkaar stuikt. Ons geld dat we op de banken hebben in feite, zullen we dan verliezen. En dat gaan ze ook bekijken in hoeverre dat waar is. Ik denk niet dat dat waar is. Ik denk dat het systeem die erachter gebouwd wordt door de goede alliantie ook uiteraard zal voorzien dat dat 1 op 1, denk ik, zal blijven bestaan, maar in een andere vorm of een andere benaming misschien. Where they're not allowed to take them out or can't because of changes going on. Yeah, like how much of a disruption is this going to be to people's bank accounts? Yeah. So we're going to see how safe everybody's money is, and on the other side of this, what does it all look like? Yeah, just as much info as we can get around it. Why not? We all want to know. So let's start with the quantum financial system. Dus eerst als we nu kijken, het quantum financial system, QFS afgekort, of dat effectief bestaat, of dat het inderdaad in de schaduw achter de gordijnen effectief werkt reeds. Dat is nu hun eerste vraag dat ze gaan bekijken, letterlijk met de kaart. Good resetting of the money system. So we know that the Federal Reserve is bankrupt. We've known that. That's actually a fact. And it's been known for a really long time. And a lot of people have been talking about it. And of course, we know that the word federal is very deceptive. So just de Federal Reserve in feite, dus de grote centrale bank in feite van Amerika in principe, die ook een private bank is natuurlijk, is eigenlijk zo goed als... Dat is eigenlijk al lange tijd dat er over gepraat wordt dat die zo goed als bankroet is natuurlijk. Die is eigenlijk door Trump opgeblazen geweest in feite. Omdat we hem toch niet meer nodig hebben. Dat is een private bank van de Cabal, dus dat moet sowieso verdwijnen. Zegt ze federal, ze noemen dat federal, maar dat is allemaal vals. Zoals bij ons nationale bank en bla bla bla. Maar allemaal valse benamingen natuurlijk om weg te steken dat het eigenlijk privaat is. It's not a Federal Reserve. It's not in any way connected to anybody's government. It's actually bankers, so big bankers. And there's 13 or 14, it's in dispute whether there's 13 or 14 families and banking families and elites. And what we've been calling the dark cult, frankly, is actually, if you trace everything back, that's where the bankers come from. Yeah? Okay. So that is the Federal Reserve. Nu spreekt ze van de 13 of... Dus 14, het wordt daarover gediscussieerd soms intern. Dus bloedfamilies, dat ze zeggen, bloedfamilies, die in feite heel het banksysteem wereldwijd, die triljoenen bezitten, die rijk zijn, dat je zelfs bijna de nullen niet weet, dat je er moet achterplaatsen wat dat ze eigenlijk allemaal bezitten. That's who started the Federal Reserve. It's been illegally running for... We zijn Gates en Soros en al zijn dat kleine mannetjes, die zijn eigenlijk minions dat we zijn. Dat zijn hun soldaatjes. En die bezitten al gigantisch veel, in onze termen ongelooflijk veel. Maar dat is dan eigenlijk echt klein snotbier ten opzichte van die echte bloedfamilies. At least 100 years now. Because at first it came in as some way to sort of save the U.S. apparently. It could have the details wrong, but somehow it was put in as a security measure, or it could have been like an emergency measure, and then it stayed
even though now it's actually running illegally. Yeah. Okay. And taxes, the way they're charged, maybe not the idea of taxes themselves, but the way they've been charging for taxes, the way they've been taxing things is also an illegal system. Yeah. And it doesn't go the way you think it does. So it doesn't. En u spreekt even over de belastingen, en dat is correct. Hè. De belastingen, ik weet niet hoe dat bij ons juist is, maar zeker in de IRS, dus in Amerika. De IRS is eigenlijk een private company, hè, die eigenlijk, dus de Belastingdienst is letterlijk een private company, die eigenlijk op Puerto Rico zit, hè, en die in feite nu waarschijnlijk ook bankroet is, denken we. Maar die in feite gewoon dat je dus de belastingsgeld in Amerika, en dat, ja, dat eigenlijk niet echt er gebruikt, hè, maar die dat waarschijnlijk allemaal voor de Cabal en dan wegmoffelde naar die bloedfamilies. In the US, it wouldn't be going to the Treasury, for instance. It's actually being collected by a whole different group who are not connected to the Treasury. So how do you like that? Yeah. So a lot of people, as they find these things out, they realize that they've been duped. The whole money system is definitely not in your favor and has been pillaging humanity, certainly for hundreds of years. Ja. Yeah. So let's start with... Breng door de slavernij, mensen zijn gewoon duizenden jaren in slavernij reeds. That's the good one, because I know there's some bad versions of that. We're going to ask if it's real. Yeah. Is there a gold-backed system coming up and under? Yeah. So we're going to... Ja, het quantum financial system zou terug, laten we zeggen, currencies zijn. Wat dat allemaal zou zijn en hoe dat ze allemaal gaan noemen, dat kunnen we uiteraard niet weten. Ja, we kennen de puzzelstukjes niet. Maar het komt erop neer dat eigenlijk wel degelijk weer naar een gezond systeem zou gaan, zoals de pre-Nixon. Dat is Nixon die in het jaar 61, denk ik, de gold standard, dus dat de munten aan hout gekoppeld waren, afgeschaft heeft, om dan naar de petrodollar te gaan. Dus dat ze dan hebben kunnen geld creëren uit het niks. Maar dat zou terugkomen naar in feite een koppeling aan eigenlijk echte waardes, die uiteindelijk dan zorgen dat het geld niet ongebreideld kan gemaakt worden, maar ze moeten altijd uiteraard dan verder uitgebreid die waardes hebben. En dat is natuurlijk niet zo eenvoudig, want dat is echte waarde en echt geld natuurlijk. Dus vandaar dat ze dan niet ongebreideld kunnen geld creëren, vandaar natuurlijk dat inflatie ook een niet bestaande iets meer zal zijn, want als de zaken altijd goed lopen, waarom zou je per se moeten een stijging hebben van prijzen? Dat is puur Cabal. Waarom zou je moeten een stijging hebben van economie telkens maal? Dat is puur Cabal, dat is niet nodig. Als we nu allemaal goed leven en we hebben allemaal eten en drinken en we kunnen allemaal ons leven doen dat we graag doen, waarom zouden wij godsnaam moeten een economische stijging hebben? Nee, ja, natuurlijk, als er meer mensen bij komen, ja, dan moeten we natuurlijk een stijging hebben, dan moeten die andere mensen ook allemaal kunnen leven. Maar buiten dat, de rest is gewoon opgefokt. Start with the big overview like that, and then we'll get into the nitty-gritties. We gaan eventjes Did you know naar... that you can make money from YouTube without creating videos? That's right. Oh my goodness, you guys. Okay. This is nice. I know a lot of people keep saying there isn't, but there absolutely is, it looks like. Okay. Yeah. So we've got this key. Dus het komt eruit in feite dat die kaart, ik kan dat niet lezen natuurlijk, ik ben geen kaartlegger, maar het komt erop neer in feite dat ze echt, ja, van ik ken Janine ondertussen, ja, ik volg ze al meer dan een jaar, als ze inderdaad zeggen, oh my goodness, of dat ze zeggen, wauw, ja, dan weet je dat ze de kaarten ziet die zodanig duidelijk zijn, dat ze eigenlijk niet veel moet denken, maar dat ze echt direct ziet hoe dat de vork in de steel zit. Dus het is hier een dikke, grote ja, dat het quantum financial system afgedekt door waardes, zilver, goud, platinum, palladium en andere waardes wellicht dat ze daar gaan gebruiken, de real assets zoals dat we ze noemen, dat wel degelijk een feit is, mensen. So it's all done legally. So they've legalized the system because it's been an illegal system. Yeah. So this is a legal card, okay? And we've got a celebration card here, right? So that looks like there's going to be a lot more abundance eventually with it, or the idea is to... En door het feit van het quantum financial system in feite, en dan uiteraard de schulden die vergeven worden, geen taksen niet meer in feite, vrede op aarde via het Nesara, want mag niet vergeten, Nesara, dat is ook niet zo geen hocus pocus, dat is een wetgeving die al in de jaren 60 getekend was in feite in Amerika, maar telkens door de Cabal tegengewerkt werd, dan opnieuw getekend door Clinton, onder druk van generaals,
En dan hebben we dus inderdaad de 9/11 gehad in feite, waar dat Bush junior in feite met de Mossad en de CIA de spel daar heeft laten ontploffen in feite. En dan hebben we terug de hele wereld met de Patriot Act, zo gezegd door terroristen, hebben ze daar kunnen alles terugschroeven, hebben ze weer de Nesara, of wereldwijd Gesara, dat ze noemen, of misschien een andere naam, whatever. Dat is niet zo belangrijk, die naam, hebben ze weer tegengehouden. Omdat dat uiteraard dan maakt dat wij als mensen eigenlijk gaan kunnen openbloeien. More flow or abundance. So it sounds like less taxing because we know that a lot of the taxes are illegal, that they're taxing us. Yeah, right. And not. Ik heb er geen bewijzen van, maar het wordt meer en meer gepraat dat dat zou een BTW zijn. Dus een BTW in onze bewoordingen. Bijzonder belasting op toegevoegde waarde. Maar enkel voor nieuwe zaken blijkbaar die we aankopen die niet essentieel zijn. Bijvoorbeeld, stel dat je een mooie auto wil kopen. Dan ja, kijk, dat is niet essentieel. Daar ga je dus inderdaad, daar wordt dan gesproken tussen 13 en 17% BTW. We gaan moeten afwachten, mensen. Dat weet ik niet juist, maar dat is hetgene dat je hoort van de analisten wereldwijd constant. Dat ze tussen 13 en 17%. Maar wat dat juist zal zijn, we gaan moeten afwachten. Maar dat zou in feite zijn wat er nog overblijft, omdat dat uiteraard wel moet zorgen dat er geld binnenkomt. Want uiteraard de wegen moeten verder aangelegd worden. We moeten zorgen voor een aantal zaken, uiteraard als gemeenschap. Niet meer dat we Cabal moeten betalen, maar juist genoeg hebben in feite voor de essentiële zaken altijd maar verder perfect in staat te houden natuurlijk. Dus dat blijft zo. We gaan niet holder de bolder plots in de hemel leven, die mensen. Dus we blijven, zelfs onze hogere trillingen dat we gaan hebben op de aarde. We blijven op de aarde, mensen, we verdwijnen niet. Al die fabeltjes daar rond, vergeet dat. Most of it doesn't go back into your communities, of course, or settles them in pocket. Yeah. Okay, so we've got this two. So there are two of them running at once right now. So it's absolutely true. And we've been getting that for a long time, right? So it was put in there with positive intention because this was in the past. I like that. Yeah. And it's a spiritual thing, that card. Well, so the quantum works on the spiritual realm, right? So this feels like... Alleen al de benaming in feite quantum, ja, ze hebben heel veel. Dat is dus inderdaad een quantum is eigenlijk een spiritueel, maar ook natuurlijk een essentiële fysisch gegeven. Maar dat quantum betekent op oneindig eigenlijk, gigantisch, op een heel ander niveau eigenlijk, quantum. Payback to humanity. Maybe not exactly in the way, like there's a lot of people talking about it, like everybody's just going to be all of a sudden have all this money dropping in the bank account. Now, I'm not saying that won't happen, but I'm not necessarily saying it will. Right? Er wordt ook gezegd natuurlijk in het kader van Nesara dat er zouden grotere sommen terugkomen naar ons, dat we te veel belasting betaalden hebben. Niet zoals in de Great Reset, dat we een vast inkomen hebben. Nee, maar dat er stukken dat we te veel betaald hebben in het verleden, of waar dat we eigenlijk frauduleus leningen betaald hebben en zover, dat zou terugkomen in over zoveel jaar, of misschien in lump sums. Maar dat zegt ze, dat is eigenlijk niet per definitie zeker van. Ik ook zeker niet. Het zou natuurlijk fantastisch zijn, het zou ook wel juist zijn als er voldoende geld is via het hout dat ze gerecupereerd en andere dingen van Vaticaan en andere dingen op Filipijnen. Als dat allemaal waar is, dan kan het wel natuurlijk dat we dat gaan krijgen. Ik hoop het. Want ik hoop het ook dat er een herverdeling is van wealth, dus van welvaart in feite wereldwijd, waar dat Afrikanen en andere landen volledig leeggezogen geweest zijn. Die mensen moeten enorm geholpen worden. Gewoon, dat is niet geholpen, maar ze moeten gewoon hetgeen dat gestolen is van hen, met interest moet in feite terugkomen. Of toch in elk geval wat dat er gestolen is, moet terugkomen. Dus per definitie is dat een hele herverdeling van welvaart die moet gebeuren. Dat stopt en dat uiteraard ook stopt dat ze niet meer leeggezogen worden, maar dat ze ook terugkrijgen wat er gedurende 100, 200, 300, 400 jaar bij hun leeggeroofd geweest is door de westerse landen, moet in feite terugkomen in een of andere vorm. Look at that later. We're going to look into debt forgiveness and all those kind of some people think they're just rumors. Some people, I've actually seen it in action and heard a lot of people say, tell me that it actually... Ja, dus debt forgiveness, dus schulden die vergeven worden. Ik heb inderdaad bepaalde analisten ook gehoord dat letterlijk zelf, dat ze hun creditcards, bijvoorbeeld in Amerika en zo, zetten ze blijkbaar dat ze een lening doen met een creditcard, bijvoorbeeld $10.000 of Canadese dollar, want Janine is in Canada. En dat ze dat dan eigenlijk over een bepaalde tijd terugbetalen. Niet zoals ons, wij bij Visa we betalen en dan elke maand wordt dat afgerekend.
Maar ook, blijkbaar doen ze daar lening mee. En dus Janine had ook een aantal duizenden Canadese dollar op 3 verschillende kaarten eigenlijk. Ze werkt dan met heel veel verschillende kaarten. Die in feite plots weg was. Dus het saldo dat ze moest terugbetalen was gewoon keihard weg. Dat is Janine zelf hier, Janine, die dat zelf vroeger al meegedeeld heeft dat ze dat meegemaakt heeft. Maar het zijn dan anderen die ook bijvoorbeeld in Amerika, doen ze enorme grote leningen voor de student. Dat is er blijkbaar enorm kostelijk voor naar de universiteit te gaan en zo verder. Dat gaat over honderdduizenden dollars dat ze moeten lenen. En blijkbaar heel veel van die leningen voor studenten zijn ook al allemaal volledig vergeven, volledig weg in feite, vrijgesteld, weg, compleet weg. Happening to them. So, and that doesn't mean because it hasn't happened to you doesn't mean it won't, by the way. Because all of this stuff's work in progress and it could take time. Takes time, Yeah. and they have to do slowly so that it's not this mass chaos. Ja, dat neemt tijd. Mensen zeggen, ja, maar ja, goed, Janine zegt dat en die andere analist zegt dat en die heeft dat meegemaakt en die heeft dat. Maar goed, en waarom ik niet? Ja, maar ja, goed, mensen, we spreken hier over iets die gigantisch veel tijd gaat nemen om dat allemaal correct te gebeuren. Want bepaalde leningen gaan niet vrijgesteld worden, omdat ze bijvoorbeeld correct opgesteld zijn, bijvoorbeeld. Alhoewel, dat weet ik niet zozeer, maar goed. Maar andere bijvoorbeeld gaan ze dan niet vrijstellen, omdat het misschien ook Cabal onder elkaar is. Dus deze gaan natuurlijk niet vrijgesteld worden. Things start to happen in a little pocket of it here and a pocket of it there. So stay positive thinking because this breakthrough card says there is a quantum financial system. It's going to break through in the next 4. Let's hope that's weeks, but it could be months at the most. 4 weken tot 4 maanden zien ze dat het doorbreekt. Maybe it's even days. Dat denk ik niet. Geen dagen, dat denk ik niet meer. No, days, weeks or months. 4 weken of maanden zal het zijn. So this is good. And we've got strength. So and the quantum system is backed up by a really strong, powerful Leo type energy. Okay, that sounds like gold, right? So it's got the backing. So it's not just somebody's just printing money like what's been happening, right? Like falsifying and just printing money whenever they need extra money. Het kan niet meer zoals nu zijn dat er maar zomaar geld kan gedrukt worden uit het niets. Dat zal volledig verdwijnen, mensen. Alles zal terug heel correct. Heel waardevol en echt zal terug zijn zoals het altijd, zoals het zou moeten zijn en zoals het ook bepaalde momenten geweest is. Right, that's been the Federal Reserve, and so the money really is worth anything, right? It's just IOU notes, and there's nothing really backing it up. In feite, als het vertrouwen wegvalt, en het zal wegvallen natuurlijk, het is gewoon kapot. Dan kun je eigenlijk met €1 of met $1, kun je misschien, het zou kunnen zijn dat je toiletpapier in feite meer waard is dan je €1 bij manier van spreken. Je kunt misschien dan die euro's dan in het toilet leggen en je wc-papier ga je misschien uitverkoopt aan iemand, ga je misschien meer van verdienen dan de euro zelf. Right, okay, so but this is a system that's actually based in some form of actual physical abundance, so something literal. So that sounds like gold, right? And or even metals, maybe all kinds of things, gold, silver, and metals. Yeah, other type of metals. I've got a couple other types of metals thrown around, which is nice. Yeah, It's good to know. and this form says they're just hanging on to it for 4 more days, weeks, or months, and that's maybe something we want to ask. So they're not telling you exactly that it's out yet, but it's absolutely out. If they already have it in play, they're working it out, working all the fine details, which is good to know. I've heard of a lot of people that work in the banking system who are actually going in for new training and. Ja, dus heeft verschillende, natuurlijk met dat Janine heeft enorm veel volgers nu. Je ziet dat hier, kijk, dat heeft hier al 64.478 keer, als ik dit keer doe, in feite beluisterd geweest door mensen. Maar zelf heeft ze dan nog een keer een andere ding en ze doet dan nog interviews met anderen. Dus we spreken van 200.000, 300.000, 400.000 views. Dat Janine, dus er zijn er ook heel veel die dan mailen naar haar met alle soorten interessante zaken natuurlijk, dat is logisch. En er zijn ook verschillen die mailen, die dus inderdaad, dus bankair, in bankpersoneel, die dus heel andere opleidingen gaan volgen. Misschien zijn er bepaalde banken die niet volledig gaan omvallen, die dan ook toch gaan gebruikt worden als een soort financieel centrum, maar in de nieuwe vorm. Maar all kinds of weird
things going on where they're having to learn whole new systems. How wonderful. Yeah, so there's stuff going on in the background. So this is very good to hear. It's a good one. Physical money, will it still stick around for a while? The or is cash? it Nu gaan ze vragen, de cash, het fysisch geld, blijft dan nog ter plaatse? Volgens mij heel zeker. Hè? Dus volgens mij gaat dat sowieso niet afgeschaft worden. En het Grand Reset van Swap ging dat natuurlijk wel afgeschaft worden. Hè? En dus dat ze dan met ons kunnen doen wat ze willen. Maar in de Great Awakening, in het Quantum Financial System van de goede kant, hè, van de goede krachten, zal dat zeker niet afgeschaft worden. Er zijn veel te veel mensen wereldwijd die nog alleen met cash kunnen betalen. Dus had dat zeker en vast nog zeker een lange periode moeten met cash zijn. En hoe lang, dat weet ik niet. Maar mag ik luisteren naar Janine, want ik leg er de kaarten af. it disappeared? Yeah, let's cash in the coins. Yeah, because we know they'll probably make new kinds of money. They say there's going to be a note as opposed to a dollar bill. Okay. And Instead of carrying gold coins. right, that would get heavy, actually. It would. With silver coins. So let's look at, will actual cash though, will it be a form of cash? Because I mean, it would really harm a lot of people that panhandle. I always worry about street people and people that are just living hand to mouth and really just barely surviving, and mostly from the generosity of others. Of course, they must be doing really badly these days because nobody carries around too much cash, especially in these times of this supposed illness, right? And nobody's out. Yeah, not too many people are out. So I actually literally sit around worrying about this. You know, it's worrisome, right? I must have been a street panhandler at one point because I can really feel how scary that must be for them, right? Ja, nog een reclametje, mensen. Yeah. So there's something new because tens are ending, so the old way's ending. Yeah. And there's a new way that's more balanced. Well, that might just mean it's based in actual, like it's backed up with something real, legit money backed system, right? So, or you know, metals. Dat hebben we al gezegd dat het zal gebackt zijn door echte waardes. Fake money that's been going around. So it's a more balanced system. They haven't brought it out yet, but it looks like they've already maybe printed it and or. Het ziet er naar uit dat eigenlijk het nieuwe geld eigenlijk, de nieuwe, ze spreken van de US dollar, zou US note worden. Zou dat kunnen zijn dat Canadese dollar, Australische dollar, die er allemaal een beetje aan gereflecteerd is, dat dat misschien ook allemaal nieuwe notes worden. Wat dat gaat zijn bij ons met de euro, want euro was natuurlijk de eerste proefproject voor de Cabal, dus de Europese Unie. Dus ja, zal dat uit elkaar vallen? Ik hoop het, want we hebben dat niet meer nodig. Dus voor mij mag dat volledig uit elkaar vallen. Alle staten terug apart. Dus wat zal het dan zijn? Welke munt zal er behouden blijven? Ik weet het niet, mensen. Nee, maar in elk geval, daar wordt er inderdaad al heel lang gepraat over de US note, die absoluut niks meer te maken zal hebben met de Federal Reserve, en dat moet in feite allemaal in elkaar steken. Had it created, if there's actually going to be new coins or whatever, it looks like it's already created, because this is going into new territory. I love it. And it does feel like there might be a crossover time when there's still cash for about 5 more years. Yeah. Chatting in, yeah, it's going to go slowly. So over the next 5 Dus zij ziet hier in feite dat ze nog een jaar of 5 cash zouden hebben. Eerlijk gezegd, dat zie ik niet. Het zal nog veel langer zijn. Dat geloof ik niet. Maar goed, het is minimum 5 jaar, ziet Janine al. Maar goed, ik zie dat nog veel langer mensen. Dat zal veel langer nemen voordat dat allemaal terug... zullen daar overgangsperiodes zijn en zo verder. Dus. Maar goed, belangrijk is dat we dus de cash blijven zien. 5. And last time I looked, it was 8 years. So now we're seeing 5. That's good. So some years anyway, to get everybody to get used to new ways of doing things. Yeah. New ways of living, working. Yeah, maybe a lot of trading might go on too. That Wonderful. Trading services for services. I already do that a lot anyway, so. Right? Yeah. Ja, ze ziet ook goed, ja, of dat ze dat dan nu ziet in de kaarten, of dat een persoonlijke opinie is van haar. Ik denk persoonlijk dat het eerder een persoonlijke opinie is, maar ik denk ook wel dat dat inderdaad in de nieuwe wereld ook wel naast het gewone geldsysteem, dat er ook meer en meer mensen gaan werken naar uiteindelijk terugruilen met elkaar. Wat dat in feite een heel goed systeem is.
Maar alleen dat is moeilijk, omdat je natuurlijk niet altijd iets hebt wat die andere juist wil. Stel dat ik wil tomaten en ik heb hier op een manier van spreken appelen. Dat is een heel eenvoudig en dom voorbeeld misschien mensen. Maar het komt erop neer dat misschien die mens dat ik de tomaten wil, dat ik zeg jam, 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 lekkere tomaten. Dat die mensen zeggen, ja maar sorry jongen, ik ken al, ik weet niet hoeveel appelen. Ik zou iets anders willen en dat ik het niet heb. Dus het geldsysteem is wel degelijk nodig mensen. Zeker in een uitgebreide maatschappij waar dat we nu in zitten met zoveel mensen. Ga je alleen maar ruilen, zul je het niet uitvagen. Niet eens staan dat er bepaalde daarbij roepen en tieren, daar geloof ik dus absoluut niet in. Maar ik zie het wel als een extra systeem naast het eigenlijk, ja, laten we zeggen, echt gezond gebackt, dus door echte edele metalen en andere zaken, een heel gezond geldsysteem. Daarnaast naast het ruilsysteem waar dat ik ook volledig achter sta. Okay, so I better ask, I think a lot of your clients, when you're having meetings, what's a big question? Losing the money maybe? Or Some of the people want to know like if it's okay to keep their money in stock. Ja, dat is nu het volgende item. Dus is het oké dat je dus inderdaad je geld nog altijd nu op de bank of moet je het vlug gaan afhalen? Ik ga daar geen standpunt in nemen, mensen. Dat is altijd, je moet luisteren naar iets. En dan, je moet niet luisteren. Je kan luisteren naar iets, zoals bijvoorbeeld vandaag. En daarnaast kun je dan voor je eigen uitmaken wat je wilt. Dat is, je moet inderdaad als soevereine mens nu leren zelf beslissingen nemen. En hoe luistert goed? Je zegt heel kritisch. Je zegt, oké, hoe voelt dat aan bij mij? Hoe trilt dat bij mij? Trilt dat goed? Oké, dan doe ik het op die manier. Trilt dat slecht? Dan doe ik het op mijn manier. Dus, maar het belangrijkste is in feite dat je daaruit leert dat je moet je eigen manier volgen. Soeverein zijn. Zeker niemand volgen. Geen goeroes, geen volgers, niet met al. Maar ik kan wel iemand volgen, zoals bijvoorbeeld bij ons op de channel. Omdat hij zei, ja, kan ik je luisteren naar Gino? Misschien heeft hij wel iets interessants te vertellen, die dan binnenkomt bij je. En wat hij dan zegt, oké, hoe voelt dat nu bij mij? Was dat goed wat Gino zei? Was dat goed? Nee, dat voelt niet goed aan. Vulbak. Dus dat is geen enkel probleem, mensen. Maar het komt erop neer dat ze nu gaan kijken in feite naar de veiligheid van het geld die bij de huidige banken staat. Hoe zit dat daarmee? If they should be pulling out their pensions because they're going to be moving and stuff like that, or if they have to pull all their money out into cash because they're afraid that all of it's going to go missing anyways out of their bank accounts. So everything is digital. Well, let's see that their money is safe with the, so there's obviously a changeover coming. And is their money going to be safe on the other side? Zal het geld veilig zijn? Eenmaal naar de banken vallen. Which it looks like it's all ready to go. They're already working side by side. So I wonder if everybody's going to lose some money there. Yeah, you never know, right? Zullen mensen geld verliezen als de banken in elkaar zullen stuiken? Als het systeem in elkaar valt in de komende weken, maanden, gaan de mensen geld verliezen? Of zit er daar dat quantum-financieel systeem daarachter, dat ze al voorzien hebben, de Good Alliance, om dan in feite dat op te vangen? Okay, you guys, you know what? Don't worry. And I've been seeing this for a couple of my clients. Dus wat zie je in feite, wat ik ook geloof in feite, dat niet zal gebeuren, dat is dat in feite het uiteindelijk wel veilig is. Niet dat het zal veilig zijn bij de banken, het kan bijvoorbeeld wel, als een bank valt bijvoorbeeld, kan dat wel een interruptie zijn, dat je even niet aan je geld kunt. Bijvoorbeeld, als de bank valt, op dat moment is er dus een collapse, is er dus een faillissement. En op dat moment uiteraard ga je niet aan dat geld kunnen, maar oké, misschien een maand, 2 maanden. Dus dat wel interessant is dat je wat cash thuis hebt. Niet te veel, je moet niet overdrijven, want dat is ook gevaarlijk natuurlijk. Dieven en criminelen die daar misbruik van zouden willen van maken. Maar toch voldoende voor een aantal maanden te overbruggen, als dat zou nodig zijn. Het is dus niet dat je geld zou kwijt zijn, volgens dat Janine ziet hier in feite met haar vriendin, maar het is eerder, wat ik dan daarbij zeg in feite, misschien gaan ze dat ook nog zeggen, dat er mogelijk een termijn zou kunnen zijn, dat je niet direct dat je geld meer zult kunnen. Versta je? Dus dat is eigenlijk meer het grotere probleem. Clients, you guys can attest to this when we read it out. Yeah, this is absolute. There's going to be some hold-ups, especially if you have large amounts you want to get your hands. Zie, voilà, ze zijn er, zeg, hold-ups zijn. Dus met andere woorden, als inderdaad, zoals dat ik dat pas uitlegde, dat een bank zou failliet gaan, is het logisch dat je op dat moment collapst. Ze gaan misschien een bail-in willen doen, dat wil zeggen, ze gaan je geld in feite aanslaan. Van de banken kunnen dat, ze kunnen je geld aanslaan, want het is eigenlijk letterlijk van hun. Dus ze slaan dat aan in feite, hij staat daar in feite dat je het niet meer hebt. Maar volgens mij is dat allemaal gekend en
zal dat dan in feite later door het systeem in feite opgevangen worden. Niet door het systeem van die 100.000, want dat is allemaal bullshit. Dus hebben zij geen 100.000, ze hebben zij juist niet medal. Zijn het geen fondsen die kunnen ingrijpen, dat is allemaal zevermensen, allemaal psychologische zever. Ze hebben geen geld om dat terug te betalen. Maar wat er wel natuurlijk belangrijk is, dat is dat er volgens mij een systeem is erachter door de goede alliantie wereldwijd, die dat voorzien heeft, die dat dan later zal opvangen. Yeah, but actually the outcome is dollar for dollar. You're going to have your money replaced with the new notes. It doesn't look like you're missing a beat here. Yeah. And going into the future, money is more accessible somehow. I feel like abundance. I feel like 5D reality, and I really believe we're moving into a whole new level of sort of. En dan ziet ze feiten naderhand, in feite, als natuurlijk alles gevallen is en alles terug opgevangen door het quantum financial system, dat iedereen terug ziet, dat ze dan zegt, ja, het geld om bijvoorbeeld projecten te doen of goede zaken te doen, dat gaat vooral over goede zaken gaan. En we gaan altijd kunnen in feite aan geld geraken in feite, gemakkelijker, niet meer leningen zoals vroeger, maar andere manieren in feite om inderdaad heel goede projecten te doen, om elkaar te helpen, om goede dingen te doen voor de maatschappij, goede dingen te doen voor elkaar. Dat gaat in feite heel veel meer accessible, zoals ze noemt, dus veel meer toegankelijker worden in de toekomst. En daardoor gaan we meer welzijn en welvaart hebben als mensheid. Manifesting and how we manifest. And I have a feeling it'll be a lot easier to create abundance in the future system. Right? That's been consistent, by the way. So I know a lot of people are dooming and glooming you, but no, you're not going to hear that on this channel. No, and I'm not saying it's overnight, all of a sudden everything's perfect. No, there's some period of time. Inderdaad, je hebt dat ook in de troefers, die daar heel tijd maar zitten te blazen, dat allemaal kapot gegaan, dat allemaal... Daar geloof ik niet in, mensen. Vergeet dat. We gaan wel nog door moeilijke tijden moeten gaan. Dus als inderdaad nu het systeem in elkaar klapt en dat je even een paar maanden niet aan je geld gaat kunnen, kan je garanderen dat je daar niet gelukkig gaat van lopen. Dat je daar waarschijnlijk ook een soort angst, maar je hoeft dat dan niet te hebben, want dat is weer een slechte emotie. Een emotie dat de Cabal van geniet, dat wij niet moeten hebben als mensheid. Maar ik kan dat verstaan dat stress oplevert. Dat zou bij mij ook even goed serieuze stress opleveren, mensen. Dus... dat begrijp ik wel, maar we gaan naar abundance, we gaan naar een heel andere wereld waar we veel meer welvaart en welzijn zullen hebben, mensen. Maar we moeten eerst nog door die donkere tunnel. We zitten er eigenlijk al volop in, al zoveel maanden en zoveel, sinds het start van de COVID in feite, zitten we in die donkere tunnel. En natuurlijk, nog volgens dat ze kennen, is in de nacht ook. Dat het einde van de nacht wordt eigenlijk de nacht het donkerste. Dat is ook zo. Even dat de zon opkomt, wordt dat eigenlijk het donkerste. Want het is logisch, die zon gaat altijd maar verder. Dus dat wordt ook donkerder en donkerder. En dan boef is de zon daar. En dat is hetzelfde met die tunnel in feite. We gaan nu door het donkerste van de nacht. We gaan door het donkerste van de tunnel. Want het licht achter ons wordt dat maar verder en verder. En dan gaan we naar het nieuwe licht. En dan gaan we de opening hebben naar foef. En dan gaan we naar iets dat we zeggen, man, dat we nooit kunnen denken. This is actually looking really good. Even by next year, summertime. Yeah, next year, summertime. You are seeing, I feel like everything's changed over completely, and you're seeing more accessibility to abundance and not less. And in the meantime, anything you don't get access to, it'll just be days, not months or weeks. Yeah, or years that you can't get your money. So the bank system might. Nog een reclame te mensen. Offline for a couple days, which I've actually been getting a lot lately, which is good to know. And then accessing our pensions, if people want to retire early, you'll be able to get them. It'll just take a little bit longer than expected. Yeah. All of these are about just wait periods and patience. Dus wat ze duidelijk zien, dat is dat er hold-ups, dus dat er bepaalde interrupties zouden kunnen zijn, dat je misschien te traag betaald wordt, dat je misschien je pensioen niet terugkrijgt, dat je bepaalde interrupties die zouden kunnen gebeuren doordat het bankair en het financiële systeem even zal vallen, het huidige systeem, en die dan moet heropgevangen worden door het nieuwe systeem. En dat kan tot interrupties zorgen. Zij spreken vandaag, maar ik denk zelfs een paar maanden. Ik denk dat dat wel zou kunnen als een bank failliet gaat, voordat dat allemaal terug geactiveerd is, zelfs met het nieuwe systeem. Ja, dus rekent daar toch mee mentaal. En is maar een paar dagen, dan is het hoera, hoera. Dan is het maar een paar dagen, dan is het nog veel beter, die mensen. Really have, yeah, patience with the
system and the change. It's all working out for the better. I'm thinking up to 4 days where you actually it might look like you've lost your money or something. Yeah. Because it doesn't show up maybe. on Zeg the je maar 4 system dagen, as maar ja. Loading a new system, not sure. Right. But so be patient, it's saying, and then all of a sudden there it shows up. Yes, 2 6s, a whole different way. It'll just have a different look to it. Yep. So the banks are going to redo how they do things. Like it's already ready to go. We denken dat de banken gaan uitgetrokken worden uit dat Cabal-systeem en degenen die niet gaan meegaan, gaan gewoon kapot getrokken worden in het nieuw systeem. En de anderen gaan wel echt meer dienen als een goed systeem om ons te helpen, want uiteraard een heel financieel systeem en ook misschien ook die zaken voor een geld te gaan, voor projecten en dergelijke, dat gaat toch ergens moeten besproken worden. Dus misschien gaan dat ergens financiële centra zijn voor het volk, waar dat we gaan geholpen worden. Ik zie het wel zitten eigenlijk. Misschien kan ik daar zelf ook wel een rol in spelen. Wat komt toch uit die wereld? We gaan wel zien. Maar goed, het komt erop neer dat het er heel, heel goed uitziet, mensen naderhand. You guys, they've been working on this for years. Right. I'm telling you, there is an alliance and there is some white hats in the background, and they've been working on this since before probably 9 and then that 11 number. Yeah, right. They've been working because we know that they had this ready to go in a different, maybe a similar form. Klopt, dus met Bush Junior, klopt. The date that I just mentioned in Set it all September, backwards. right? In September, that date, that was a way to divert and steal that whole thing right out from under. Voilà, kijk, ik heb dat gezet in het begin van het filmpje, dus de Nesara hebben ze daar eigenlijk gefnuikt, want dat moest door Bush Junior, dat was getekend door Clinton, moest uitgebracht worden. En in ruil daarvoor hebben ze het natuurlijk kapot gemaakt. En hebben ze eigenlijk de Patriot Act, dat heel de wereld toesloot in feite, met al die domme regeltjes, ook zoals dat je weet op de luchthavens, dat heel de zever, dat zogezegd voor terroristen was. Maar dat is gewoon de Mossad en CIA, die dus met controlled demolition heel dat spel kapot gedaan. Het waren daar geen vliegers bij, mensen, het was daar niemand bij. Ga maar gaan kijken naar de filmpjes van heel dichtbij. En als ze maar elkaar allemaal gaan volgen, en die gaan wel zien, dat is controlled demolition. Dat is gewoon zoals dat ze met bepaalde oude gebouwen doen, die gewoon in elkaar zakken. En dat je niks meer terugvindt. The good guys. And that just set us back. But they've been working diligently to get this back up and running. And all this time against those fraudulent bankers and gangsters. Pretty much shysters. Yeah. Krapul. So there. Yeah, so Krapul it's mensen. absolutely, and we're gonna need to thank some people for this. I want to ask, because I've got this consistently, but I want to make sure I'm on the right track here. A lot of people have been, because of fear and things are taking so long, or they believe they're taking on in a spiritual war. I want to remind you, we're in a spiritual war. They think things are taking too long. Inderdaad, het is goed dat Janine dat zei. Ik zei dat ook altijd. En mensen kijken altijd met grote ogen. Alleen niet de wakkere leeuwen onder jullie natuurlijk niet. Jullie zijn soms ook nog zelfs wakkerder dan ik. Dus ik bedoel niet jullie wakkere leeuwen natuurlijk en wakkere leeuwinnen. Ik bedoel eigenlijk de andere mensen, als je daar een keer van praat, dat je zegt, ja, we zitten eigenlijk in de grootste oorlog dat we ooit gehad hebben. En dan kijken ze dan met grote ogen voor te zeggen, oei, wat zitten die nu te praten? Er is misschien nog wat plaats in Beernem. Bij ons hier in Beernem, dat is gekend mensen, dat is voor de Nederlandse mensen onder jullie, dat is een psychiatrische instelling die dan gebruikt wordt hier in onze streek voor te zeggen, ga een beetje gaan uitrusten in Beernem. Maar het komt erop neer dat er dus wel degelijk een hele grote oorlog bezig is, mensen. En natuurlijk, we weten, de depopulatie van de aarde is eigenlijk het doel van heel dat spel. Dus de inentingen natuurlijk zijn het grote doel. De zogezegde biowapen dat ze op ons losgelaten hebben, dat was maar een klein bier, dat was echt voor ons angst te doen injagen, trouwens met de media. En dan uiteindelijk dat de mensen zich laten massaal inenten. Dat is eigenlijk het doel. En dan hopelijk zijn onze lichamen veel sterker dan dat ze denken. En ik denk het wel. Ik denk dat onze lichamen al heel veel duizenden jaren overwonnen eigenlijk. Dus ik denk dat we sterker gebouwd zijn dan dat zij denken. Dus ik hoop dat als dan alles ontploft, dat dus de goede wetenschappers heel snel gaan samenzitten en protocollen en cocktails gaan vinden. Echt niet meer zoals vroeger, maar echt om te genezen in feite. En volgens mij bestaat dat. En gaat dat dan ook snel uitkomen om de mensen te helpen. So they're like literally
throwing Trump under the bus. Oh, right, yeah. Yeah, all of a Yeah. sudden he's the bad guy and he's gonna steal our. I really don't ever get that, but just because Hey, we're here. people ask, let's make sure he's still a good guy. Is he working for the good? Ja, dat is wel interessant. Ze gaan nu kijken of dat Trump die alles geduwd heeft, of dat hij nog altijd bij de goede kant behoort. Ik weet uiteraard wat dat antwoord is. Ja, ik heb daar zelfs de kaart niet voor nodig. Het zijn er veel te veel zaken dat je vindt in de realiteit die duidelijk maken dat hij natuurlijk een hele goede mens is. Hè. Maar ze gaan toch nog een keer kijken met de kaart. Waarom niet? Hè? Laat maar de zekerheid groter worden. Us financially, because I always thought that he was. In fact, I always thought that quantum financial system is a bit of his baby. Ja, Oeh, ja. het is een kind van Trump, ja. He wanted that to happen, and another thing that felt really dear to him was the whole situation with the child trafficking. Kinderen, ja. So those were sort of areas that. Dus natuurlijk, we weten dat de kindertrafficking natuurlijk, wat ze doen met de kinderen wereldwijd, was natuurlijk een van de grote speerpunten. Heel in het begin reeds heeft hij daar executive orders voor direct geschreven, om dat uit te roeien eigenlijk, de kindermishandeling en de kinderhandel en zo verder. En natuurlijk ook het hele zaak van Nesara en quantum financial system en heel die zaak van dat financiële, want dat is een enorme economisch-financiële man, een enorme zakenman natuurlijk, Trump, en natuurlijk dat is logisch dat dat ook heel dicht bij zijn hart ligt. Maybe is still, but let's make sure passionate about it. Okay, so let's have a look. Nu gaan ze kijken naar Trump of dat hij nog Like, altijd zo passionate is over die situatie. good focus there. Is still somebody we can trust financially because he seems like he might be a big part of this in the background. So this will be him and this will be us. Okay? Greg, Oei, nog een reclame. €100.000. Aanvragen is vrijblijvend en duurt maar 1 minuut. Oh, het is allemaal zo gemakkelijk, mensen. Oei, gemakkelijk. Cabal, helpla. We've got the 7 of Wands. That's it. There's integrity to Wands, but it's a very unique. He has a very unique approach. Yeah. So the 7 of Wands is very unique. He's also been battling mainstream media, every kind of mainstream media all over the world. Have been at his heels. You know, as soon as he won, when he did win, and then of course he won again, but of course that was stolen from him, right? Yeah. So he's had all of these wolves at his heels, so he's just duking it out, okay? But he absolutely has your best interest financially in his intention, right? Okay, because this is a fantastic part. Dus het is duidelijk de intenties van Trump. Maar ja, goed, dat wist ik al. En je moet gewoon kijken, maar dat hij die 4 jaar gedaan heeft en ervoor eigenlijk ook en nu nog altijd. Dan weet je dat natuurlijk die mens eigenlijk onze redding is eigenlijk. Maar natuurlijk met heel de alliantie van de militairen wereldwijd. Het is niet alleen hem dat over gaat. Het gaat over vele mensen natuurlijk die zich volledig inzetten om ons te redden. Maar zeker ook Trump natuurlijk. En ja, dus ja, ze zien duidelijk dat hij natuurlijk volle bak bezig is. 24 op 24, 7 dagen op 7 is hij volle bak aan het onderhandelen wereldwijd. Om alles in goede banen te leiden voor ons als volk. Dat het allemaal terugkomt naar ons. Wij gaan in feite alles in handen hebben terug, mensen. Dat is wat dat het doel is. And he already did a lot in the past to get this up and running. So yeah, this was like his baby. Yeah. Okay, and this is us. So we're being very discerning. We don't trust anybody right now, which by the way is okay. Because what got us into trouble was handing over all our power and too much blind trust in the system, which wasn't smart. But let's not take it all out on him because he's actually the one that changed that all around for us. He brought this all to light, or he was one of them that did. I know that there's a whole team of people. Heel alliantie. And he's their front guy. So it's not all on him. Je is een beetje het gezicht ervan. Ja. You know, he's one of them. Yeah. So yeah, we can't throw him under the bus just because things look scary right now. And that is what's happening. Everybody's fearful. They're fearful of the whole system's crumbling. And but guess who's the one that told us it was all going to? Guess who's the one that told us everything was fake news in the media? We didn't know until he started. Je heeft echt onze ogen open gemaakt. Okay, and then everybody picked on him and made a joke about that. And it turns out it's darn true, right? Fake news is right. There's no real news in any newsroom. They pick and choose what they want to show you. Yeah, hasn't been for years. So, you know, he's the one that actually exposed all of this, and I know he was chosen to do that.
So I'm not making him the hero. Nobody's actually my hero. And I don't think anybody should have heroes anymore. Ja, ze heeft gelijk, hè. Geen helden meer maken mensen, niet iemand naar voren duwen als zijnde nee, die mens gaat misschien ook een functie uitoefenen, maar meer niet. Hè. We zijn allemaal hetzelfde mensen, hè, en niet de ene is een held of de goeroe, vergeet dat mensen, doet dat niet meer, volg niet iemand zo volgzaam, nee. Je kunt luisteren naar iemand, je kunt luisteren naar mij, je kunt luisteren naar Janine, je kunt luisteren naar whatever, Scott McKay van Peter Street Fighter of Nederlandse mensen, Ilona, noem maar op. Ik weet niet hoeveel mensen, Peter Bierhoff, Daniel Stotijn, maar haal daar gewoon je informatie uit, kijk of dat trilt met jou, kijk of dat de waarheid is die bij jou goed trilt en je kunt dat dan aanvaarden, maar volgt geen mensen meer mensen. Nee, we zijn geen goeroes, we zijn geen helden, we helpen elkaar. There are people that we need to thank and be thankful for sure. But no heroes, okay. So, yeah, but it's our fear right now that's creating, you know, you want to hang somebody out to dry. Yeah, you want to blame somebody for something. Because everything's crashing. It has to crash to rebuild. It does. Okay. Dus ja, alles is nu aan het crashen, alles valt in elkaar in feite, maar in feite moet dat gebeuren, ik heb dat ook al zoveel gezegd, om te kunnen heropbouwen. They already got something to catch your fall. So that part I get solidly. Love it. Yeah. And we're going to be surprised, it says. Right. So much is going to come out. We don't even know the half of it. There's so much hidden information here. Yeah. And we're going to be surprised. Wow. Right? Okay, so yeah, he's a good guy still. That's good to know. Crypto. Okay, so we're not going to specifically look at one particular. Nu kijk eens een keer naar de crypto, of dat de crypto in feite inderdaad, zoals dat veel mensen denken, de toekomst zou kunnen zijn of niet, of hoe dat juist ermee zit. Ik ken er niks van, ik heb ook nog nooit ermee gewerkt of niet met al, dus ik ga luisteren als ze zeggen. Ik heb natuurlijk al wel naar veel analisten geluisterd, maar voor mij is het nog altijd iets die gecreëerd is out of thin air, dus, of warme lucht, of hete lucht. Dus ik heb er nog altijd geen vertrouwen in en we gaan een keer luisteren wat dat zij uit de kaarten halen rond cryptocurrencies. But let's have a look at, is crypto going to be a huge part of this? What percentage of this should we get involved in it? Is it something everybody needs to do, or is it going to be slowly introduced to us people that are ready? Is it going to be more of an easier thing for people to get access to? It's kind of tricky now. Let's ask the universe what it wants to tell us about crypto. Yeah. Like, does it say get on this, or is it going to say take your time? Get out of it. Yeah. Or like just see what universe says about it. Mm-hmm. Okay. I'm gonna show you how to take this Oei. old dresser drawer. Ja, fantastisch. Wow, guys, this is fascinating. Okay, so it looks like there's still really arguments about which ones stay and which ones go. And by all accounts here, it looks like 50-50. So about half of them stay. Zie je die hier liggen, dat is de deep state kaart, de Cabal kaart. And half of them go, right? And the reason that some of them are going to go is because they get tied too closely to, or they can't untangle themselves from the dark cult, right? The various activities. Yeah. Te veel verbonden met Cabal, dus ze moeten eruit deze. And it's a heated discussion. There's a lot of heat around that issue. And it looks like they're literally duking out, whoever they are duking out in the background how this is going to go. But there's some of them will really remain really strong and a big part of the system, right? It looks good. About half of them. So you're going to have to just keep watching and use your intuition, right? I do look at it really closely with Jean-Claude. Right, yeah. We do that crypto look. But like I said, I'm not a money expert. I'm just reading the cards. So using your discernment, intuition, and just keep an eye on how things are going. Yeah. Some of them. Dus crypto, ze zien er meer dan de helft ervan weggaan. Eigenlijk de vriendin hier ziet er nog veel meer van verdwijnen. Dus wat dat ze zegt, pas op, gebruik je intuïtie. Als je daar toch in investeert, kijk goed uit, volg het heel goed, maak je eigen kritisch besluit. Maar zij voorzichtig. Dat is in feite de essentie wat ik eruit haal, wat dat zij zeggen. Are going to start really going by the wayside though. A lot of them, and they're like most of the times we get into readings, there is going to be a weird financial crash, and then it'll come right back. So who knows what that looks like? Yeah, it's karmic that has to happen. That's coming whether we like it or not. It has to go down to get back up. And all of this is very unique because we've never, in most of our lifetime,
Experiences. Experience, well, I think nooit, everybody ja, who's living tuurlijk right now niet. is probably not experienced anything quite like what's happening. This is Tuurlijk. very unique, obviously. That's that unique part again. But it's destined and meant to happen. So if we agree to be here this lifetime together, we're gonna all go through this together. Karmisch, ja. The resetting of not only humanity, but the resetting of our financial system, and maybe looking at things like monies going forward, companies, like who are we gonna give our power to? Maybe we need to rethink huge corporations. Are we gonna ignore these giant corporations who just pay us? Yeah, Nee, volgens mij gaan we meer gaan naar geografisch veel kleinere entiteiten. Dus die grote zaken volgens mij gaan in feite naar het verleden, naar de toekomst toe, niet meer aanvaard worden door ons. En we gaan terug naar regionaal kleinere entiteiten gaan, waar dat we terug als volk volledig inzitten en volledig ondersteunen. Dus volgens mij die grote instellingen, dat zal volgens mij niet direct, maar dat zal verdwijnen. these giant corporations that literally become more powerful just legally. You know, so it doesn't make any sense. We become less valuable in the world. So corporations are somehow more protected and humans aren't. That doesn't make any sense. So we gotta take back our world. Yeah. And put these huge companies in their place. I think everything needs to go smaller and more local. Ja. The opposite of globalism, people. Ja. Thank you so much for watching. Dus dat is dat. We gaan nu nog naar het andere luisteren. Als je kijkt naar de deep state, Janine alleen. About, you know, like just know people that would be coming, like somehow put the word out to where the rally is going to be. So only an hour before the gathering actual location is. Dus het eerste stuk, mensen, maar ik zet altijd de link onder, kun je gaan luisteren. Het gaat uiteindelijk over een vriendin van haar die naar een protestactie, naar een actie, ja, waar we samenkomen, zoals dat wij ook doen in Brussel, in Brugge, in Middelkerk, in Antwerpen en noem maar op. Dat ze daar inderdaad met een vlieger overvlogen en dat ze waarschijnlijk iets gespreid hebben, zoals een chemtrail of iets dergelijks. En ze waren allemaal, of heel veel mensen, erg ziek geworden. Dus daar praat ze over in die eerste 9 minuten. Maar dat laat ik voor jullie om te gaan kijken. Wat ik nu vooral laat kijken, dat is in feite dat ze over gaan kijken wat dat de diepste eigenlijk nog van macht heeft. So these aircraft don't know exactly where to go, okay? Because it seems like a last-ditch effort by the dark cult, Yeah. you know, to bring problems, you know, to anybody against this narrative. I mean, apparently the very same thing happened with Scott McKay and gang Ja, when they were Peter at a Siltwater. large gathering. Yeah. I don't remember all the Allemaal details, ziek. but him and crew from that where they were going around all over the United States to every single state and doing speeches and rallying and whatnot. Apparently they got targeted, and pretty much the same story as Ashella had there. Yeah. So this is happening. We're in a war, and we need to be careful. We zitten in een oorlog, mensen. Could work, and making really sure your location is not just the usual places where you'd gather for something like that. Maybe be a little more creative about the locations, but absolutely rally against this. Absolutely. And she wanted to get that point across. She believes the rallies need to keep going, but you need to be aware this is happening and take some precautions. Maybe really boot up your vitamin D3 before you go. Heel belangrijk zegt ze, omdat ze natuurlijk bepaalde protestacties, als ze daar het een en ander spreiden. Ik ben eigenlijk ook heel ziek geworden zelf, COVID. Ik was dan over aan het denken, als ik dat door in feite, na de rally in Brussel, in 25 oktober denk ik van 2020. En een paar dagen later was ik gigantisch ziek, dan mijn vrouw ook. En trouwens in het hospitaal beland en zo verder. Ja, ik heb dat al een keer gezegd in andere filmpjes. Maar ook daar waren er wel geen vlieger overvlogen, maar er waren heel veel helikopters. Dus ja, een helikopter kan natuurlijk ook iets strooien, juist overal van waar, maar een klein groepje daar rond een tent, die daar stonden te luisteren naar de mensen die toespraak deden. Dus ja, wat is er daar gebeurd? Ik weet het niet, misschien ook niet, maar goed. Boot up afterwards as well, and vitamin C, and have on hand those things that are. Ik heb dat al veel gezegd ook, mensen veel vitamine D3 nemen nu, veel, een beetje overdrijven zelfs. Vitamine C, een beetje overdrijven, zink, die combinatie. En dan ja, natuurlijk hydroxychloroquine, ivermectine, en dat kunnen we voorlopig niet krijgen in België. Als er iemand aanraadt, mensen, laat het alstublieft weten, want dan moeten we dat openbaar maken en dat er andere mensen dat ook kunnen kopen, want dat is ongelooflijk belangrijk, zeker naar de winter toe die nu komt.
ook naar de geïnjecteerde mensen om ze te kunnen helpen. Maar wat ik dan ook in huis heb, dat is quercitine. Dat is eigenlijk via een professor dat ik gehoord heb internationaal. Dat is eigenlijk een soort afgeleide van hydroxychloroquine. Minder sterk, spijtig genoeg, maar toch, dat kunnen we nog aangeraken. Ik wil het zo zeggen. There are no cures for this sort of thing. Not the ones, obviously, that they're not giving you in the hospitals. You know what I'm talking about? Okay, so I'm going to do a reading on, is that actually, are these gatherings being targeted? Who's doing it? I mean, we're assuming it's the dark cult. Let's hope it's, if I found out that was the white hats, I'd be appalled. But let's have a look. Eerst als we kijken nu naar als we samenkomen, protestmarsen of we gatherings doen samen, of dat daar inderdaad die sprenging gebeurt over ons hoofden om ons ziek te maken. Oei, wat is dat? Uday Faisal barely has the energy to. Right away an ace, so yes, it's absolutely Ze happening. doen het, ja. Yes, gatherings are a vulnerable, you're in a vulnerable spot if you're in a large gathering. Ja. You know, they're not doing it at every single one, but they're picking and choosing. Dus in bepaalde gatherings dat ze willen kapot maken in feite, of mensen dan heel ziek maken, doen ze inderdaad de spraying via vliegtuigen, misschien helikopters, misschien drones. Ja. Ze kunnen het op heel veel verschillende manieren doen. Doen ze inderdaad om je dan ziek te maken met een bepaalde stof dat ze op ons laten vallen in feite. So little hot spots, picking and choosing for sure. We've got the Three of Pentacles. And they especially, the best way to avoid it looks like don't tell anybody where you're actually physically gathering until the last minute. So Moeilijk, put the heel word moeilijk. out that there's going to be a gathering on this day in this general vicinity, and then hammer down the actual location. Like it's going to take some organization for sure. Yeah, it is literally the very last ditch shepherd of the bad guys, you guys. Dus je ziet duidelijk dat dat hun laatste stuiptrekkingen zijn, hun laatste doodsreutels. Maar ja, goed, als ze daar inderdaad een spraying doen, dus het een en het ander van stoffatie op ons afzenden, blijft het toch wel heel gevaarlijk. Het kunnen mensen dan doodgaan uiteraard, maar het is toch wel hun laatste machtsuitspattingen in feite dat ze doen. They don't really have anything left. They don't have anything Ze hebben left. niks meer van echte macht eigenlijk. Ja. They've been beaten by the good guys. So this is all they got left. They got some little sabotage aircraft going over these things, these gatherings. They're throwing out illness. You know, that's what they got. They give that. They're literally in the very last moments of. En in hun laatste doodsrythmus zitten ze de Cabal. Ja. Maar toch altijd gevaarlijk, zoals ik altijd blijf zeggen, mensen. Now, I'm going to also have a look at how much longer are the bad guys? How much more moves do they have? Because I gotta tell you. Ja, wat hebben de zwarte krachten eigenlijk nog in hun macht? Hoe lang kan het eigenlijk nog lang doorgaan in feite dat ze nog verder kunnen saboteren en ons het leven gigantisch lastig maken? Hoe lang kan dat eigenlijk nog doorgaan? Wat hebben ze eigenlijk nog te doen? Pardon. Done with this bunch. We need to be done with this. Let's have a look at what can we expect going forward here. Did we see the end of these guys? Are we going to finally see the end? Because honestly, it's getting so, the crescendo of absurdity is just getting a little bit too much, even for us hold the liner types. Okay, you know, when you're... Dus het mag toch echt wel stoppen, want het wordt voor iedereen veel te lastig. Hè? Het is mentaal enorm zwaar, zeker voor mensen die nu kinderen hebben op school en in universiteiten en noem maar op. Er komt daar inderdaad interne miseries tussen zelfs en families. Het mag dus inderdaad echt gaan stoppen. Hè? Children and really close loved ones are feeling so threatened that they think they have to get, you know, the numbers on the earth plane shot, or they won't be able to do anything socially. Okay, that's so threatening.
well, it's so absurd because it takes away all your human rights. So we already know that, but so many people are falling prey to that kind of pressure. Ik denk dat ze willen doen en hier ook weer, ja, we hebben dat pas gekeken met een COVID safety kit. Dat ze hier ook weer in België ook weer gestart zijn vanaf 1 oktober. Allee, dat is echt onze mensenrechten gewoon afpakken, mensen. Iedereen die nog niet wakker is, ja, sorry voor de wakkere leeuwen en leeuwinnen. Het is niet tegen jullie dat ik praat natuurlijk, maar ik hoop dat er toch ook een aantal andere mensen naar de filmpjes dat ik maak. Kijk, verdorie toch, word toch wakker. Word toch wakker, jongens. Jongens toch, allee, staat op uit je hypnose. Zie je nu nog niet dat dat toch niets meer te maken heeft met gezondheid, mensen. Allee, ze nemen gewoon onze mensenrechten af. Sure. It's horrifying. It's just horrifying to watch. You know, not everybody's absolutely as secure as, like, say, myself or people watching this video, or, you know what I mean? And some people just really get pressured, you know, and they will go get this thing, and it could ruin their health. Could even take away. Het zijn mensen die in feite minder sterk zijn van karakter en die dan echt wel specifiek iets willen doen en die dat dan zodanig aan de tand van lopen, dat die dan toch die inenting nemen. Allee, ja, doe het niet, mensen, doe het absoluut niet. Doe het niet. All of that, all of this needs to stop. Of course we know. Right? Moet stoppen. So let's have a look. How many more moves do these bad guys have left in them? Because honestly, and then we'll look at white hat moves because we need to know. Okay. Hoeveel hebben ze nog in hun macht? As I've said many times, we got the teenagers running things here, and what I mean by that is the younger generations of the dark cult, the very senior members seem to all have been picked out of there. They're probably all at this. Ja, dat is ook wel iets dat ze zegt, dus dat de senior members, dus de ouderlingen van de Cabal in feite, die echte sneaky smeerlappen in feite, die zijn volgens haar meestal opgepakt door de alliantie. En ergens in een of andere militaire gevangenschap, of misschien zelfs ook al gepasseerd via een militair tribunaal. En het zijn eigenlijk de jongeren die niet diezelfde ervaring hebben, die natuurlijk ook echte monsters zijn. Het is niet dat ik wil zeggen dat ze geen monsters zijn, maar ze hebben die ervaring niet. Dus ze doen alle soorten dommigheden in feite en paniekerig gedoe, zodat wij gelukkig dat dat zo is, gigantisch wakker worden. Let's hope so. At various different spa locations. But they got the sort of less, you know, Experience, ervaring. not so good at pulling off moves bunch here, pulling the moves, which you know, it's quite obvious to me. Okay, wow. So we've got the tower. Oh, I've been seeing the tower a lot lately, and that's going to end everything. Okay, we got about 2 more. Let's hope that's hours, but it could be days or weeks. Het zou eerder weken zijn, denk ik. Let's hope that's hours, honestly. Naar oktober zal het gaan, naar oktober, mensen. So something's going to come Met de beurscrash, and just absolutely exposes this. And beurscrash, oversterfte. A revelation card. And I don't know if you guys saw that was going around from Esoteric Atlanta. Bryce's channel, Esoteric Atlanta. She put up something from Tamara from Australia. She often has Tamara on from Australia, but Tamara did a little, I guess it was a voice pod, and put it up, and it's going around everywhere. Have a look at. I shared it on my. Want hiermee laten, we hebben hier het belangrijkste gehoord, mensen. Ik ga dus terug mijn scherm stoppen. Excuseer. Dus hoop dat we jullie terug iets aan gehad. Ik vind dat we veel positieve boodschappen gekregen hebben. Veel positieve, geen hoopjong, maar ik denk echt wel gekoppeld aan de echte realiteit, mensen. Dus het ziet er naar uit dat we naar een uitbraak gaan in oktober. Dus met 3 belangrijke lijnen die ik zie samenkomen. Ten eerste dus de audits, dat ze, de forensic audits van Arizona, die dan effectief zouden bovenkomen. Uiteraard de cijfers die gaan bovenkomen van tussen 1 en 15 oktober van de Amerikaanse bedrijven. Dat is elk jaar. Niet niks te maken met iets speciaals. En dat zal volgens mij en volgens veel analisten heel slecht zijn. Natuurlijk niet Amazon, die Bezos, die in feite een echte Cabal is. Maar ik bedoel dus de meeste andere bedrijven. Ook niet de big tech natuurlijk, die zullen met goede cijfers komen. Maar daardoor zal er volgens mij een paniek ontstaan. De mensen zijn al depressief natuurlijk.
En dan de derde natuurlijk, spijtig genoeg, ik hoop dat ik daar geen gelijk op heb, oversterfte door mensen die ingeënt zijn. En diezelfde zaken zullen volgens mij in feite voor een ontploffing zorgen. We zullen zien mensen, het is maar een idee, ik zeg niet dat ik ga gelijk halen, maar goed, ik geef jullie die ideeën door. Ik hoop dat je er iets aan gehad hebt terug mensen aan het filmpje. Vergeet niet het duimpje, de like, terug jullie in feite subscriben, dus abonneren in feite, dat is uiteraard gratis, dat is gewoon aanduiden dat je wilt alles volgen. En dan ook de notificaties, het belletje aanduiden, het klokje, dat je dan ook altijd nieuwe filmpjes automatisch doorkrijgt. Dank u wel, lieve vrienden en vriendinnen, en tot binnenkort in een nieuw filmpje. Dag!